naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista. Fools. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Away! Die is Brico op Larieke Reactions. Ik is Geista Black. But you can call me Geista Black. Welkom bij Brico op Larieke Reactions. Als zij nog hier was, en het is nou hier. Welkom. Als je al iets was, welkom back. No? En dank je voor jullie subscriben op mijn kanaal. I highly appreciate it. Seriously. Appreciate it. No? En dank je voor jullie mijn subscribers. Als je voelt je like wat ik doe, please feel free to subscribe. I will appreciate. En na de subscription, onze pad naar 8500 toen. Ons gaan, ik geloof gaan in de jaren bij uitkomen. Als jullie mij gaan jaals voorbij, dank je voor dat. En raak pad van die Prika en Prika Ritter familie. We appreciate all the support. En ons is maar net toch maar net, you know, afhankelijk van elkaar zijn ondersteuning. Als ons niet elkaar ondersteunen, gaat niemand voor ons ondersteunen. Verstaan ze? So, I highly appreciate it. Zeg mij, wie van jullie drinkt altijd koffie of een ding met die lepel in? Ik kan niet koffie thee drinken zonder die lepel. Ik weet niet wat anders te proeven niet. Maar ik doe hem zoals die. Dat is de enigste way ik het doen. Zo, die koffie is lekker, bro. Swat, Jacobs. Oh, zeg maar niet Jacobs. Het is Jacobs, ne? Ik breek je. Ik zeg maar niet. Het is Jacobs koffie. Oh, Rikoffie is die koffie niet, ne? Ja, mijn Geista Black me nog weer verder nog weer een lees leren. Rikoffie is geclassificeerd als sigorei, ne? Een namaaksel van een koffie. Dat is die koffie niet. Ja, ik doe nou helemaal van die punt af. Rikoffie is die koffie niet. Dat is sigorei. Maar anyway, die koffie is lekker, bro. Ik heb nou een lekker kopje koffie gemaakt. Ja, Radio Eerste. Die nummer 1 online radiostatie. Nou, die statie krijgt miljoenen views. Duizenden listeners. Duizenden mensen die luisteren via TikTok, Facebook en app. In de website. Ik heb al een paar keer in de vorige video's en ik al gewezen al hoeveel hoe lijkt die analytics nou? 3 van mijn slot, want ik get op radio Eerste 4 op een zaterdag 4 tot 1 uur toe. Het miljoenen minutes, miljoenen watchminutes, bro. Ik kan het zelf niet geloven, maar dank je voor jullie wat ingeschakeld. Zo 1 week is ik een Zikte nou in die studio, of 2 keer een maand is ik Zikte nou in die studio, met of zonder een guest. En die andere 2 request zo. Wat je moet maken is, ik ga een post maken op Facebook per maandag en zeg ik, stuur al die requests in die comment section in. Moet niet van mijn inboxie, moet niet van mijn WhatsApp. Ik wil het op mijn comment section van die specifieke post zien. Dan stuur zij van mij wat zij wil ik moet spelen. Ne? O speel wat zij wil. Ne? Ons speel wat zij wil. Ne? O speel onze mensen music, maar wat jullie wil. Nee, maak je maar je goed aan. Nie. Right. Vandaag react ons op zeker die grootste Afrikaans R&B zanger. Die huidige oomlik, Katy is huge. Katy is following heb ik zelf gezien. Ik heb het zelf experience. Is huge en massive. Katy heeft, ik denk 8 tracks op YouTube video. 1 tracks audio en video. Oor 1 miljoen. 8! Oor 1 miljoen. Dat is huge en massive. Sy bra sy choose soos hulle moet sê, sy koude cues, né? Maar sy MP ook part van die miljoene. En hier fietsen hulle van Namaklong NX. NX was laatst week op die houtstoel. Jullie gaan kijken die episode als die oren gaan kijken. Ne? En weet je wat? Kijk wat zei Early B. Early B die episode gaan kijken. Toen zien Early B. Wat Katy van... excuse. Wat NX, Namaklong NX van hom sê, né? Het ik nog eens Katy. Namaklong NX, verskoon toch. Namaklong NX. Aan die pad van Bergsig Springbok. Nou kijk hier. Katy is van Kabega, né? Ooskaap. Namaklong NX. Noordkaap, Bergsig Springbok. Mr. MP, Bredasdorp, Westkaap. Nou, ha? Kijk, collabs man, ons week samen hier man. Shout out Alex Scoop en de Brainchild Media. Zo'n naam is onze vader, nee, featuring Mr. NX. Ik heb die shorts gezien en die belichting zei van mij, die is nul. Shout out, big up nul, nul's about it, ne? Dat is nul zo'n video die is aan die aangeskiet en die belichting zei, dat is nul die. Ja, Katy Mr. MP. NX.
Daar is nou wat soos hy skiet. Wishing for a day when life feels balanced, when the weight finally fades away. Onze Vader. Our Vader. Jo, ik ga het spelen, dit is een eerste refrein. Hey, you give the hardest battles to the ones you call your own. I may stumble, I may fall, but I know. Let wel, die mannen zal niet meer love songs zien. Hè? Of hij had hem weggebreid van love songs af. Because als we een pin katty samen krijgen, dat is iemand dat daar love song over ding. Onze Vader, eeuwig. Ik was verloren, maar ik blijf nog jou zien. Ja, ik ga ook kwaad raken van mij. Kijk je daar wat Katty staan in die vorige frame. Ga je zien Katty staan daar bij je pakje Big Next, meneer. Hij is die beef flavor. En onze Vader, Barbecue. Alien, is net even jou zeer kan genees. Skipper van je malleer. Heavenly Vader, hoe leek het voor Yves en Boaf? Maar je denken kan het draven, ik ze brazen met een groot hart. Want als ze braven iets verloren wat zo groot raakt, kan niet die winnen, het voel ik zijn niet verloren kan. Hoe ik het voor God van Boag was hij afkijkt naar Oost toe. Waarom in Oost bezig? Wat doen Oost hier? Dat zien jou bro. Heavenly Vader, hoe leek het voor Yves en Boaf? Maar je denken kan het draven, ik ze brazen met een groot hart. Want als ze braven iets verloren wat zo groot raakt, kan niet die winnen, het voel ik zijn niet verloren kan. Een stafje waar ik nou is, bij je blom samen met Owens, maar het voel of ik alone is. Hulle veilen met de noten, zo ik hang niet bij mijn lonesome. Drijf ik maar nog uit of ik die is wat die fout is. Kan iemand guiden, ik is er niet van de sign. Niemand begrijpt mijn pijn, om ik het hide met een smile. Ik het bij je gekonker, wat zal het dik en survive. Als ze braaf het zo jonkers, niet ik net krijg om te try. Ik kan niks zonder die Heer doen. En toch als er mensen wat zeggen, daar is hier God die bro. Ik versta niet hoe ik hij niet. Ik het bij je gekonker, wat zal het dik en survive. Als ze braaf het zo jonkers, niet ik net krijg om te try. Maar ik weet, mijn God is groot, die zal mij altijd beschermen. Vertrouw toch aan zijn woord, die is aan die kant van een winnaar. Soms met zijn verloren dingen voor en te balance. Vertrouw in Heer, geloof, zolang je gelooft dat ze Heer het. Zo vandaag wil ik je vragen, niet wil dit zeggen, het is dankbaar. Dat u mij toe vertrouw met die dingen waarvoor ik lang vraag. Yo, verstaan ze nou als je voor de Heer die goed is vraagt. En als het aan zij wil is, en het komt in zij seizoen voor jou, dan kan die goed is gebeuren. You know, God zal jou koop om die goedjes te doen, wat zij wil doen. Nee, maar dan moet het in sy wil is. Je kan niet voor die Heer $1 biljoen dollar vragen, rand vragen. Het gaat niet, dat is niet God zijn wil voor jou niet. Je gaat niet die $1 biljoen kan handelen, je ziet niet man. Weet ik zie perfect, wat zal u mij kan aanvaar. Bescherm me, ik vraag dat u voor mij in die hand draagt. Eeuwig. Ik was verloren, maar ik blijf nog jou zien. Net onze Vader, Alien, is net even jou zeer kan genees. Skipper van je malleer. Yo, ik moet een kat samen kat gaan zijn. Kijk hier zo. Kijk hier, wat is zo snaaks is dit. Het was nou met kat. Ik had nog een mensen. Toen bij Katty's performance bij Nicky's. Die 5-jarige kindertjes zingen ook Katty's songs alsof alle harten gebreek is. You know, daar is een markt voor Afrikaans. We just need to accept it. And work in that direction. Los vir druikele, soos die mannen gaan sê, nooit kan sê. Los vir konsekwente druik goed. Los vir druikele. Ja, as jy kan, like wat jy wil like. Maar daar, ons kry niks daar uit. Ons wen nie. As ons vir druikele support en vir kinderikkele support nie. Maar ons wen as ons mense gesupport word. En awesome music gaat voeren toe awesome music. Als ik praat van awesome music, dan moet ik niet aan praten. Zo. Hier is Mr. MP op pad USA toe. Dus zoals hier praat, is Mr. MP op pad USA toe, Atlanta, Georgia. Een broer van Bredasdorp. Een broer van Bredasdorp, hè? Bredasdorp, als je hier om gaan Kelly de Napier. Bredasdorp, bij Mr. MP is op pad Atlanta, Georgia, hè? Om te gaan rappen bij een jazzfestival daar. Die goede kan gebeuren voor jou. You just need to work for that. Los die gebier van gebekleide gestrijding. Focus op jouw music. Los die reaction vragen. Focus op jouw music. Try to improve the quality. Shoot a music video. Je hebt cellphones. Werk aan jouw muziek. Los, kijk wat. Hou op, kijk wat katten jullie gebeuren. Wat MP jullie gebeuren. Zie het. Maar moet je niet daar focussen. Dus denk ik, joh, ik wil ook hij. Dan weet je voor dit. Die man had ook allemaal met 0 beginnen. Hulle allemaal het met 0. Allemaal NX, MP, Katty, ik. Wie even het op 0 beginnen. Promo, Pengi, Luda, Joyner, Crowbars, Cream, Early B, Youngster. Ons allemaal het op 0 beginnen.
Junior King, rest in peace. Kay Medusa, Aray Ooskap, Honasan, you name it. Mr. D, The General, Garo G, Jimmy G5, Earl Adami, you name it. Shout out boy. Rest in peace, Terrible Twins, Junant. Dat allemaal het op 0 begint. Daar wat hij begint nou. Ons was zo ga. Of niet ik, maar music-wise. Ons allemaal net op 0 beginnen. You need to work. Dat is al wat hij moet doen. Die kat had hij opgegeten. Hij had die droom gezien. Jij? I'm gonna follow and chase the dream. Ja, en zo zij groei. Zo gaat mensen komen voor jou help. Los die bekleren van jullie van al op social media. Because die mensen buiten kan zien. Oh, hij zei die. Nee, ons kan niet met zo'n man werken. Die mannen killen hulle eie careers met die vullis wat julle post op Facebook. Haat nou mannen wat nou die dag heb je met mij gebeklei omdat ik van die zaken aangaan nie. Work for that. Sorry Mr. MP. Ik ga niet op een fightie, vertrouw op die almighty. Als gebied op God zit ik niks gebeur overnight. As die baie wat my like, maar kijk en hoe my leven loop. Maar de MP is zo dat ik zei controversie nie. Ik kan niet daarin gaan nie. Maar deze broer van Breda's op. Het zei niemand dat ook maar like. Ik ken baie van die critics van Mr. MP, maar Mr. MP gaan rappen in die USA, bro. Afrikaans! Als gebied op God zit ik niks gebeur overnight. As die baie wat my like, maar kijk en hoe my leven loop. Door hulle my wil buiten hou, maar God vir my die dere open. Toe as God vir jou is, niemand kan teen jou is. Toe hulle van my wil buiten kan hou, toe maak God die dere oop. As God vir jou is, kan niemand teen jou is die kazi. Ik het die als gehit, die wat is happy waar ik nou is. Ons allemaal kry een season, al gaan ze dier een storm. Onthou net daar is lig aan die einde van elke tunnel. Verwijder al die slangen, God ik zoek van daar die vrienden. Wat mij altijd zal die vindt als mensen achter mij gaan skinnen. Al wat ik wil vragen als hier nog mensen op mijn pad zit. Zoek die mensen wat mij cursie, wat voor mij elke dag bid. Terwijl ik stak op mijn knieën, die is meer als een story. Ik weet dat ik is een winnaar, ik ga niet altijd verloren. Ik ga nog rijden in de kar, God is binnen beheer. Ik ga nog een huis kan bezit, moet ik voor mezelf profiteren. Baie sê jy het gekom, maar ek is nog nie daar nie. Die man sê, hey, MP is al veel al. Nee, hij is nog ja wat hij wil visie. Because hij weet, nee, ik moet nog push, ik moet nog werk, ik moet nog muziek maken, ik moet, you know, just work for it, hou op in die DM. Nog een huis kan bezit, moet ik voor mezelf profiteren. Baie sê jy het gekom, maar ek is nog nie daar nie. Baie sê ek trots op jou, maar ek sê nog nie saam nie. Al sê jy ek se goat, sy sal nie dit verstaan nie. Terwyl ek op die aarde is, my doel is nog nie klaar nie. While I'm still alive, I haven't reached my goal yet. So ik ga, mag je zeggen waar ik goal is, je gaat het de hele tijd chase. That's what the man is saying. You need to work. Sê jy ek se goat, sy sal nie dit verstaan nie. Terwyl ek op die aarde is, my doel is nog nie klaar nie. Ik was verloren, maar het beleid nog eens je. Net onze vader. Alien. Is net even ons cirkel genees. Skipper van hemel en aarde. Eeuwig. Ik was verloren, maar het beleid nog eens je. Net onze vader. Alien. Is net even ons cirkel genees. Skipper van hemel en aarde. Hij is de blik. Skipper van hemel en aarde. Ik heb het geviet als no. Shout out, Uncle No. Big up. Uncle No. Dat was de reaction op onze vader, Mr. MP, Cathy en Enix. Shout out Don Joker. Shout out Maito B. Noordkaap mensen. Bergsig mensen. Nou, fam, al wat ik veel kan zeggen is, chase the dream. And don't stop chasing it until you've reached it. And when you have that dream, chase the next one. Mijn droom is om een grotere actor te vissen. En één dag ga ik een grotere actor vissen. I'm going to be a big reactor. Een Afrikaans rap. Afrikaans music. I'm gonna be. Ik wil niet zeggen die grootste visie. But I wanna be a big reactor. You know? Dat is die droom wat ik heb. Binnenkort gaan Enix op die Briek op de Rika show samen met mij. Ik nou en wist naar jullie, maar uitkijk ne. Elke zaterdag 1 o'clock. Tot 11 o'clock tot 1 o'clock. Radio Eerste Rivier. Doen wat ik voor jullie zie, ne. Hij zit met dit, Briek op de Keisterplek. Very nice. Inspirational message. Namen klonk Enix. Cathy en Mr. MP, ne. Beautiful. Onze vader giving thanks and praise to the Almighty. Stay black.